Nu staat er nog mais, maar hier komt het nieuwe bedrijventerrein van Sint-Niek. Mij, als het om Eneco leidt, een biogasverwerkingsbedrijf. In een 12 meter hoge vergister zal gas en etensresten omzet worden in gas. Wat we in Sint-Nicolaas willen gaan doen is die biomassa omzetten in biogas. En dat voor het grootste deel leveren als groen gas naar huishoudens toe. Dus gewoon via het gasnet. Maar ook gedeeltelijk via een tankstation beschikbaar stellen voor gebruik in automobielen. Op meer plekken in Friesland wordt er green gas maken, vooral door boeren met dong. Maar dan op volle litere schaal. Het is voor Eneco de eerste installatie in Friesland. Plaatselijk Belang Sint-Niek is verrast door de plan. Ze strijden al jaren van meer ruimte voor de plaatselijke ondernemers. Er komt meer bij te zijn, hè? Maar die biogasinstallatie, een plaats die helemaal omgaat, die hierheen bij moet. Dat ben al dingen dat we wel een goed beschermd dat we echt zeiden van, nou, dit vinden we mooi. Ja, maar wat kunnen de gevolgen van de invulling van het bedrijventerrein wezen dan, als het zo komt, als het nou schetst is? Nou, als het nou sticht dus en die plaats komt hierbij, dan zitten wij qua bedrijventerrein helemaal vast. Dan kunnen we hier nooit weer een ingesteken bedrijventerrein bij krijgen. Juist is het dorp informeerd over de plan voor de biogasinstallatie.